Hij heeft veel gedaan voor de opbouw van het Joodse leven na de oorlog in Nederland. Bloemendaal was de gouden standaard van de Nederlandse Gazanoeten. Zijn ouders verloren, zijn zusje verloren. Daar sprak hij niet over, maar daardoor is het toch niet een vrolijk mens geweest. Die klanken, die hebben diepe indruk op mij gemaakt. Het was een bijzonder mens, een heerlijke man, geestig. Als ik dat vals zong, dan riep hij hard, vals, nogmaals. Dus hij is na zijn 65ste gewoon door blijven gaan naar het laboratorium. Afscheid nemen zou in feite neerkomen voor een op sterven. Hans Bloemendaal is in Fulda in Duitsland geboren in 1923. Maar zijn vader die kwam gewoon uit Nederland en die is dus al voor de oorlog naar Duitsland gegaan. Bloemendaal is met zijn ouders na de Kristallnacht in 1938 gevlucht naar Amsterdam. Als kleine jongen kwam hier aan en de muziek die hij hoorde in de grote synagoge heeft diepe indruk op hem gemaakt. En een van de stukken die hij daar hoorde was Ahavti, een van de psalmen die met de Joodse feestdagen worden gezongen. Dat was een compositie van de dirigent van het Schulkoor daar, Sam Englander. En de solo in dat stuk werd door Sam Englander zelf ook gezongen. Het vers wat hij zong was Afafuni Gevle Mavet, dat spreekt over de banden van de dood. Het is heel bizar als je bedenkt dat een aantal jaren later dat hele koor in Sobibor omgebracht is door de nazi's. En dat ze toen de dood eigenlijk al bezongen. Hij heeft natuurlijk op de achtergrond die narigheid met zijn familie gehad. Zijn ouders verloren, zijn zusje verloren. Zelf heeft hij zich verborgen terwijl er een razzia was. Hij is toen als nog niet volwassen jongen in het land gaan rondzwerven. En in een boerderij in Friesland opgenomen door een hele hartelijke boerin. Die heeft hem door de oorlog geholpen. Daarna is hij scheikunde gaan studeren in Amsterdam. En hij heeft natuurlijk altijd gezeten met dit grote verdriet wat er gebeurd is. Toen hij na de oorlog alleen terugkwam, toen heeft hij weer dat vers dat naar de dood verwijst als solist gezongen. En voor de mensen die zonder iets teruggekeerd zijn uit de oorlog en die melodieën die ze voor de oorlog hoorden weer door Hans Bloemendaal hoorden zingen, dat moet een zeer diepe indruk op iedereen gemaakt hebben. En dat geeft denk ik weer wat voor belangrijke schakel Hans Bloemendaal in de traditie is geweest van voor de oorlog naar na de oorlog. Hij was eerst een aantal jaren voorzanger Gazan in de Lekstraat-synagoge. Hij was toen nog niet getrouwd. Hij was getrouwd met zijn verpleegster, want hij had zwaar TBC gehad. En ze was heel zorgzaam met Shelley Braassen, die nog niet zo lang geleden is overleden. En in de Lekstraat, daar zagen ze al wat een prachtige stem die had. En zijn reputatie ging hem vooruit. Van deze man moeten we oppervoorzanger maken van de gemeente, van de Joodse gemeente Amsterdam. Dat is gebeurd. En ja, dan kom je in de grootste school terecht van Amsterdam, de grootste Hoogduitse school, dat is de Jacob Obrechtplein. En daar is hij eigenlijk tot aan het einde toe de vaste voorzanger geweest. Hij
Hans Bloemendaal keek enorm op tegen Isaac Heyman, de Gnezer Gazan. Een van zijn roemruchte voorgangers als oppervoorzanger in Amsterdam, in 1906 overleden. En die heeft 50 jaar dienst gedaan in deze gemeente. En Hans Bloemendaal had het in zijn hoofd dat hij de Gnezer Gazan moest verslaan in het aantal dienstjaren. Dat was heel belangrijk voor hem. Daarom heeft hij eigenlijk tot het allerlaatste vastgehouden aan zijn positie van oppervoorzanger van de Joodse gemeente Amsterdam. En het is hem gelukt. Hoogleraren werden vroeger benoemd tot hun 70ste. Maar inmiddels hadden alle universiteiten in Nederland besloten dat het 65 moet zijn. Daar was hij dus vreselijk tegen. Er is een actie over begonnen. Want rechters bijvoorbeeld en het staatshoofd, die mogen veel langer doorgaan. Dus waarom hij niet? Hij is daar zelfs over gaan procederen. Hij was überhaupt dol op het voeren van processen. Ik moest dat toch wel een beetje regelen met het universiteitsbestuur. Dus ik heb daar toen over opgebeld. En toen zei ze, ja, nou, daar voelen we niet zoveel voor, zolang wij ons moeten verdedigen tegen zijn advocaat. Ik ben dus weer naar hem toegegaan en toen heb ik dat gezegd. Toen zei Hans, maar dat is maar voor de gein. Nou, als ze dat zo hoog opnemen, dan stop ik daar onmiddellijk mee. En toen is hij dus verder gebleven. Gaandeweg is dat minder geworden. Had hij ook minder mensen die bij hem werkten, minder subsidies. En toen is hij daarmee opgehouden. Maar in het begin, toen hij dus net 65 was, heeft hij nog een aantal jaren heel productief aan het onderzoek van het laboratorium meegedaan. En wij waren ook blij dat hij er was. Want het was eigenlijk een gratis kracht betaald door het Algemeen Burgerlijk Pensioenfonds. Ik vond het als 7-jarig jongetje heel eng om met hem te gaan zingen. En hij was ook heel streng. Dan gingen we oefenen en dan zong je iets voor en dat zong ik dan na. En als ik het dan vals zong, dan riep hij hard, vals! Nogmaals! Als je 7 bent, is dat misschien niet de meest makkelijke didactische vorm. Maar het was wel leuk en het ging ook snel beter. Ik heb er ontzettend veel van geleerd en ik ben altijd blijven zingen. Ik zing nog steeds in een koor. Liefde voor samen zingen heb ik toch echt wel van hem geleerd. Ik weet zeker dat over honderden jaren nog mensen zullen zeggen van ja, dat is toch een traditionele Amsterdamse melodie. En dan is dat een van de melodieën die Hans Bloemendaal gecomponeerd heeft. Onder andere Mekimi. Mekimi, mea fardal, mea shvot yamim evyon. Op een gegeven moment, om wat voor reden ook, werd hij verguisd door de gemeenschap. Door een groot aantal mensen. Oh, Bloemendaal, die misdraagt zich, weet ik veel wat allemaal. En toen nam ik het voor hem op. Ik heb niet gezegd dat ik het niet begreep het heel goed, maar ik vond het onterecht dat dat gebeurde. Dat vergeten werd wat voor een belangrijke rol hij gespeeld heeft en wat voor een waardevolle bijdrage hij aan de opbouw van de Joodse gemeenschap heeft geleverd. Dat dien je iemand niet zo de grond in te boeren, wat ze dus deden. Dat verdiende die man niet en dat zei ik ook. Waar zijn jullie mee bezig? Die man die heeft op een ongelofelijke mooie manier dat stempel gedrukt op het heel Joods Amsterdam. Please, alsjeblieft, hou ermee op. Wat heel bijzonder is, is dat Hans Bloemendaal nog op latere leeftijd het gigantische project ondernomen heeft om vrijwel de hele traditie die hij als laatste levende persoon in zich meedroeg van hoe de gezangen van alle Joodse feestdagen geklonken hebben in shul, dat hij die allemaal op cd heeft vastgelegd, in 8 cd's in totaal. Hij was al een jaar of 80 toen hij dit gezongen heeft. En juist de kwetsbaarheid die je hoort in de melodie maakt het zo authentiek als hij zingt over het stof en de wormen waar de mens toe geroepen is om naar terug te keren. Het staan in wat hij nu zelf in zijn leven bereikt heeft. MUZIEK